Oeh, de bel, we horen het alweer. Even voor 8:30. Vaste kijkers van Wakker weten inmiddels dat het tijd is voor de examens als we dit geluidje horen. Carlijn Houteman, onze verslaggever, die is natuurlijk weer op pad. En de vraag is, Carlijn, waar ben je? Op het Koning Willem II College in Tilburg. Ik sta op dit moment in een enorme gymzaal, de welbekende gymzalen waar al die examens gedaan worden. En we zijn op de helft. Hè. We zijn een week al aan de gang. Van woensdag tot woensdag maken al die leerlingen, ruim 30.000 Brabantse leerlingen in totaal, al de eindexamens. En vandaag op het programma staan bijzondere vakken zoals Latijn en filosofie. En ik heb hier docent Paul van der Plas pas naast mij staan van Latijn. Ik heb het nooit gehad, dus kunt u me in het kort uitleggen wat dat nou precies inhoudt, Latijn? Ja, Latijn is een heel bijzonder vak. Het bestaat deels uit het aanleren van een taal die de basis is van onze moderne talen. En je neemt ook een hele hoop portie geschiedenis mee, met name bij dit examen. Dat is geconcentreerd op de geschiedschrijving van de geschiedschrijver Livius, die de hele geschiedenis van Rome doorneemt, waar hij enorm oeuvre over heeft geschreven van 145 boeken. En daar hebben we passages uit voorbereid en die worden op het examen bevraagd. En Livius spreekt onder andere over macht. Wat doe je met macht? Hoe gebruik je macht? Hoe misbruik je macht? Livius komt ook te spreken bijvoorbeeld over sectes die opkomen en hoe de overheid daarop reageert. Hoe de overheid dat ook als een gevaar voor de samenleving ziet. En kunnen we dus nu iets van leren, hè? Maar u zegt ook al, we leren een taal van vroeger, maar dat is natuurlijk niet een taal die we nu nog spreken. Dat is niet een taal die we nu nog spreken, maar dat is wel een taal die de basis is van veel moderne talen. Bijvoorbeeld van het Frans en het Italiaans en het Spaans en het Roemeens, Portugees, die zijn rechtstreeks afgeleid van het Latijn. En als je Latijn als basistaal hebt, is het veel makkelijker om die andere talen ook te leren. En dan zie je ook, zeg maar, de overeenkomsten tussen die talen. Ja. En alleen de VWO-leerlingen hier kunnen Latijn kiezen. De slimmere leerlingen, zo zei ik het net al even. Maar het zijn vooral de leerlingen die veel doorzettingsvermogen hebben, zei u net al. Heel even over het weer, want dat moet ik toch even bespreken. Het is vandaag de verwachting dat het 29 graden wordt, zo'n gymzaal. Hoe vindt u het hier? Hoe voelt het aan? Op dit moment is het nog aangenaam. Gelukkig vindt dit examen ook in de ochtend plaats. Dit is een hoog gebouw met niet al te veel ramen waar de zon nog niet op staat. Dus wat dat betreft is het klimaat denk ik goed. En bovendien is het zo natuurlijk dat de Romeinen ook gewend waren aan warm weer. Dus een beetje de omstandigheden uit de oudheid nabootsen is wel prettig. Ja, u hoort het. Prettig gaat het hier worden, het examen met 29 graden. Maar we gaan het gewoon doen weer hier vandaag. Ja, volgens mij zit het ergste moet nog komen. Namelijk, dan heb je dat examen gehad en dan ga je naar huis. En dan moet je heel hard leren voor de volgende dag. Want dan wil je natuurlijk alleen maar gewoon buiten in de tuin zitten. Maar dan kun je ook leren buiten in de tuin. Oh, Latijn. Ik weet het nog. Ja, je begon daarnet allerlei dingen op te ratelen. Ovidius, omnia mutantur. Dat was mijn eindexamenjaar. Dus. Nou, tot zover. Ja.